Welkom bij 42 Actueel, met deze week de volgende onderwerpen. Op vrijdag 16 december heeft burgemeester De Kok tijdens een bijzondere raadsvergadering in Hotel De Korenbeurs in Maarden afscheid genomen van onze gemeente. Aansluitend was een receptie waarop iedereen die dat wenste hem persoonlijk kon ontmoeten. De heer De Kok was een van de langstzittende burgemeesters van Nederland. Uiteraard was Omroep Drimmelen bij zijn afscheid aanwezig. Op woensdag 21 december is tijdens een raadsvergadering onze nieuwe burgemeester Boy Scholtsen beëdigd. Hij mag zich met deze benoeming de jongste burgemeester van Nederland noemen. Ook daar was Omroep Drimmelen bij aanwezig en we zullen u komende week beelden van deze beëdiging laten zien. Het gaat u allen goed. Dank u wel. Het was een drukke periode van afscheid nemen voor nu oud-burgemeester De Kok. Zo nam hij ook afscheid van het Bijengilde Sint Ambrosius. En tijdens die activiteit werden er ook een aantal nieuwe leden bestoven, zoals men dat zo mooi noemt binnen het gilde. En we hopen dat het een mooi plekje vindt. En met de foto die je op je kamer hebt staan, heb ik ook gezien dat je daar in Goes, hè, ben ik, een leuk plekje voor kunt vinden. Ja, bedankt. Gaan we doen. Dankjewel. Ja. Hierbij bestuif ik u, gildebroeder, zoals de bloemen door de bijen, in de verwachting rijkelijk vrucht te dragen voor het gilde. Zowel voor Omroep Drimmelen, radio als Omroep Drimmelen TV zijn de voorbereidingen voor de kerstspecials in volle gang. Er wordt gewerkt aan een gevarieerd aanbod. Wij geven u een korte impressie. Zo, dit was het eerste uur, jongens. Zo, het is voorbij gevlogen, hè? Ja, ik vond het echt... Wat een goede muziek, hè? Ja, heerlijk. Maar er komt nog veel meer aan. Ja, we gaan nog een tweede uur in dadelijk. Ah ja, blijf luisteren in elk geval, hè? Nou, en wat denk je van Chris Ria? Kom van Gianni. Nee, die rijdt nu al zo vast voor kerst 2023 naar huis. Wham, niet te vergeten. Ja. Wham, ja. Ja. Last Christmas. Ja, ja. En... De gemeente nodigt u graag uit om wethouder Lieke Schuitmaker uit te zwaaien. Sinds november 2018 is ze wethouder in Drimmelen en sinds mei 2022 was ze de eerste lokale burgemeester.
Zij wordt op 11 januari ingehuldigd als burgemeester van Alphen-Kaam. Haar afscheid wordt gevierd op dinsdag 10 januari tijdens een afscheidsreceptie van 4 uur 's middags tot 6:30 's avonds in het gemeentehuis. U wordt gevraagd voor 3 januari aan te geven of u daarbij aanwezig wilt zijn. Schaakvereniging Het Paardje bestaat dit jaar 50 jaar en dat werd onlangs gevierd. Welkom op het jubileumfeest van Schaakclub Het Paardje. Schaakvereniging Het Paardje moet ik tegenwoordig zeggen. We bestaan 50 jaar, al sinds begin november. Helaas konden we het feest niet eerder doen dan deze datum, maar dat maakt niet uit. Een maandje op 50 jaar scheelt niet zoveel, denk ik. En we zullen nog een stukje laten zien wat er allemaal gebeurd is in al die 50 jaren. Jubileumlogo, 50 jaar Schaakvereniging Het Paardje. Een stukje historie van de vereniging. En ik wil toch even René Goossens noemen hierbij. De hele historie bijgehouden. En in 86, 87 werd het ook West-Brabants kampioen. Met bekende namen die heel veel betekend hebben binnen onze vereniging. Goossens, Bujo, De Heide en De Been. We hadden een lid die was jarenlang kampioen. De heer Bujo. Maar die werd verbroken, die hegemonie door René Goossens in 1991. Na 12 jaar. Ja, toch even Adrianus Bujo, een kort woordje over hem. Hij is echt de grondlegger, denk ik, van ons niveau van de schaakclub geweest. En vanwege zijn verdiensten is hij dan ook benoemd tot eerste erelid van schaakclub Het Paardje. Toen was het nog schaakclub. En iets waar onze vereniging bekend om staat en waarom wij, denk ik, zo groot zijn, is de sfeer en de gezelligheid binnen de vereniging. Het is veel belangrijker dan de prestatie. Natuurlijk willen we allemaal winnen, maar dit is veel belangrijker. Dankjewel. Bijna alle vluchtelingen die verblijven in onze gemeentelijke opvang Oekraïne zijn inmiddels ingeschreven in de basisregistratie. Dat betekent dat ze ook mogen werken. Dat willen ze ook graag. De gemeente zoekt het liefst lokaal naar vacatures om te kijken of er een match gemaakt kan worden. Heeft u een vacature bij uw bedrijf of weet u een bedrijf met een vacature? Neem contact met ons op via oekraïne@drimmelen.nl. Of bel het gemeentehuis en vraag naar Jos van Gerwen. Alle hulp is welkom. De uitgever van de gemeentegids is Axe Media uit Den Helder. Deze uitgever is als enige door Ode gemeente bevoegd om de advertentiewerving van gemeentegids te voeren. Binnenkort neemt de vertegenwoordiger van Axe Media contact op met bedrijven, organisaties en instellingen om de mogelijkheden in deze gids aan u te presenteren. Wanneer u vragen of opmerkingen hebt, dan kunt u contact opnemen met Axe Media. Dinsdag 20 december ontving de heer Leen ten Haven uit Lage Zwaluwe in koninklijke onderscheiding. Loco-burgemeester Lieke Schuitmaker reikte het lintje in besloten kring uit. De heer ten Haven is tot zijn pensionering werkzaam geweest als binnenvaartschipper. Hij heeft veel vrijwillige activiteiten verricht. Zo is hij sinds 2000 vrijwilliger bij protestantse gemeente Lage Zwaluwe, waar hij onder andere koster is en de begraafplaats beheert. Hij is voorzitter geweest van de Schippersvereniging Schuttevaar, afdeling De Amer. Ook was hij 4 jaar lid van het hoofdbestuur van de vereniging en maakte hij deel uit van de Nautisch Technische Commissie. Sinds 2012 is de heer ten Haag vrijwilliger en vanaf 2014 ook bestuurslid van de erfgoedvereniging van de Heerlijkheid Hoge en Lage Zwaluwe. Hij is eindredacteur van het verenigingsblad en medebeheerder van het Zwaluws erfgoeddepot. De heer ten Haag mag zich na dinsdag lid noemen in de Orde van Oranje Nassau. Eindelijk konden de schaatsen uit het vet en werd er weer volop geschaatst. Zo ook op de ijsbaan in Ter Heide. Inmiddels is de dooi weer ingevallen. Maar de winter is nog niet voorbij. We hopen deze winter nog vaker te kunnen genieten van sneeuw en ijs. Omroep Drimmelen schaatste afgelopen zondag nog snel een rondje mee.
was dan weer 42 Actueel. Na deze uitzending staan een aantal andere leuke onderwerpen voor u klaar. 42 Actueel wordt op werkdagen om 10:30 en 11:30 ochtends ook uitgezonden op Omroep Drimmelen Radio. Graag weer tot volgende week. U kunt ons ook volgen op de social media van Omroep Drimmelen.